Goedemiddag. Goedemiddag. Uw naam? Mulyo Reggio. Ja, mevrouw Mulioreggio. Ja. Terwijl ik naar u toe loop, zegt u, u woont al 39 jaar hier. Ja, ja. En het is de eerste keer dat u we iets onder dergelijks water- mee... Ja. Ja, het is waar. En echt 6 weken was het perceel wel onder water, maar nog niet in huis. Ja. Vorige week dinsdagmorgen is het begonnen, 4:30 's morgens. Toen is het begonnen. Toen het water naar binnen kwam. En het kwam steeds hoger en hoger en hoger. En vanaf die eerste week hebben we die BO gemeld, meneer. Echt wel. We hebben die BO gebeld. Tot vervelend toe. Hij kwam maar niet. Pas verleden week is hij gekomen. De BO van waar? Van hier. Kwarasan Ja, zelf. Oké. van Kwarasan. Hij kwam maar niet kijken. Pas vorige week kwam hij een keer. We hebben hem uitgelegd van die duikers zitten daar niet goed. Die duikers moeten van daar weggehaald worden. Maar geen reactie. En later is die DC ook gekomen, andere dag, misschien 2 dagen daarna is die DC gekomen. Toen hebben we er ook uitgelegd. Toen zei ze tegen mijn man van, sorry dat het zo ver is gekomen. Maar ze gaan eerst van achteren beginnen te werken. Maar hier zitten we al onder water, toch? We vinden dat ze hier konden beginnen, toch? Want kijk nu. Het is halve meter kan je zeggen. Ja. Toch? Halve meter. En ik heb die bij ook gemeld om te zeggen van, we zijn 2 bejaarden meneer. Als u ons kunt helpen, helpt u ons nog. Ik ben 77 en mijn man is 80. Ja. Vanaf begin, eerste week van die 6 weken, eerste week hebben we hem gemeld. Hij kwam maar niet. Pas verleden week kwam hij. Maar ja, het kwaad is al geschied. En wie gaat nou ons vergoeden? Die spullen zijn allemaal binnen. Heb ik mijn spullen zomaar ergens gelegd op een hoge plek. Alleen dat ze droog kunnen blijven. Maar de meeste zijn ook al in het water. Ja. Heeft u dus veel schade geleden? Wel, ik kan ook die schade nog niet opmaken. Maar wat ik zie, de meeste spullen zijn al in het water. Ja. Mogen we met u Ja. even kijken? Ja, komen hoor. U bent welkom. Ja, ja. Dit is dus gewoon die balkon waar we nu staan. Ja, terras, ja. Oké. En u ziet het van uw terras zijn alleen de balustrades te zien. Ja, het was niet zo hoog. In het begin was het niet zo hoog. Ja. Ja, uw zandzakken hebben helemaal niet geholpen. Nee, echt niet. En het water stroomt maar naar binnen. Nou, mevrouw Mulioreggio heeft gevraagd dat we binnenkomen. Dan komen we even binnen om te piepen of om te kijken. Ja. Dus het is nu wakker worden en gewoon de hele dag hierin doorbrengen. Ja. Ja, als u hier staat, dan kan de cameraman de beelden. Ja. Oké. Ja. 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 U kunt ook verder kijken als u wilt, de badkamer, het toilet. Ja, spoelt die door? Hier niet, maar naast nog wel, bij mijn zoon daar. Daar was nog niet onder water een paar dagen geleden, maar nu, hoe het water zo hoog is, gaat hij ook naar binnen. Ja. Want het zijpelt ook van onderen, toch? En heeft u apparatuur snel op verhoging kunnen plaatsen? Mijn ijskast wel, die tweede dag al. Mijn ijskast, ja. Mijn wasautomaat vandaar ook. Weet je? Er is een crisislijn nu in het leven geroepen voor buurten, voor wijken die onder water zijn. Hebben jullie ze gebeld? We hebben NCCR gebeld, maar toen zeiden ze van, mevrouw, maar we kunnen niks helpen, we kunnen u niet helpen met het water. Toch? Dat moet OW doen, zei hij. Dat is hun antwoord geweest. Ja. Ja. Uw achterkeuken zien we ook allemaal. Dit is wat de mevrouw zegt. Dus het is hun gelukt. Het is een bejaard echtpaar, maar het is hun gelukt om tijdig hun ijskast nog op een verhoging te plaatsen. Maar u ziet het water staat letterlijk heel hoog. Hier op het achtererf, ziet u, letterlijk heel hoog. En zoals de mevrouw zegt, het probleem ligt vlak hier achterin. Want als we van hieruit kijken, dan zien we dat er een trend, een kanaal hier langs loopt. Het kanaal is daar, Ja. een kreek, ja. En de duikers zijn waar geplaatst. Op het eiland daar zo. En dat had niet gemoeten. Nee, want de eerste eigenaar van het eiland, meneer Gafurkan, die had ook in de tijd duikers geplaatst. Hè. Toen moest hij ook van die BO weghalen, maar toen was het tijdens NDP.
Toen moest hij al die duikers weghalen, toch? Want hij vond die BO vond, dat is die hoofdlozing. Daar gaat al het water naartoe om weg te gaan. Maar nu heeft Interfast dit eiland overgenomen of overgekocht van meneer Gafurkan. Daar hebben ze duikers geplaatst, maar van die kleine plastieken. En het water kan gewoon niet erdoor. Sowieso moeten die duikers weggehaald worden. Hadden jullie ook wat geplant? Heel veel, meneer. We hebben bananenbomen, bakovenbomen, sinaas, rambutan. Dit is mangis, hier de 2 bomen zijn mangisplanten. Toch? Mangisbomen. Ze zijn allemaal onder water gelopen. Ja, als ze te lang blijven. Ja. Ja, dan gaan ze allemaal dood, toch? Ja. We hebben bitawiri, peper. Allemaal zijn eraan gegaan. Ik zie dat jullie hier een bootje hebben. Gebruiken jullie dat? Hé, mijn man gaat wel. Weet je? Ja, hierin. Ja. Wat Oké. Maar dingen te oosten, wat nog geoogst kan worden. Hè? Ja, maar hoeveel ga je kunnen oosten? Alles is al vernietigd. Ja, dus dat. Ik vind het wel jammer hoor. Als ze vanaf het begin hebben aangepakt, toch, ons hebben geholpen, dan zou het niet zo ver komen. Sabi mitang dyan nakwarasan, mi kaburo nakwarasan. Dus po si Liba, abende wakaso, mano ay krong, dahil naman pati yung Libano. No, at dapat pa sama planet kronto dapat na island. Ta, dano ay kabrek dapat na doon, di man no on the road dapat, dano faitla ko awatra mus bakasay seja, damon deming na dapat. Luko dapat, di man tapa Liba dapat. Luko dapat, sa amanta na po dapat. Sa paiway, na so assistem dyan. Dus minota ko trawang-trawang, mag-decide para i-roller kwarsan. Ya, Nerganes. Dus yung ipasok na nga Nerganes, ikantak na nga Minister Open Weret, may kaluko dapat na modality, luko dapat. Ika first kill dam ne. Ja. Is it out? Ja. Want aliba di man taping. Tuwa mga bidig ito, saan sa maning? Han kapur sing of so. Ja. Oma di si Kara Aning Gafurkan na. Kapur kan ya. Ja. Aman tigin ang 11 hektar ja. Terus ay lontuso dam ne. Ja. So, mafusi may be orgayeng, di man kabur la di ferting, say nang langa buketi, damay krimen. Baka afuday sa kair patra. Mano ja tapu da fa kwe. Fa ano mos krimen da pe fosi, jamus krimen fosi. Ja. Foto kuner. Lu kaya le ferting amang kring drisay no. Ma ferting mus kring drisay da kade doro jak da. Ko fa ina siari luko. Ko ala persija. Dus in feite, dus we moeten actie, sumasanta langa in buurti, Ja. peuro ko musu gebeur fosi. Iya to. Dus sumasabi sana probleem. Ya. Nasa der meneer kanes. Dus minokosi rekere minokosi libis Ja, mama. ja, no. Ja, Alop na de fu prero. kosi, ade fu sora probleem, meki de charwa oplossing kong. Ya si takawang provinset, 1 December akte hoof kanal mus krimen. Masih mindri seno krimen otro bima luko fade. Ya tak bener, mihut nga minister trayari 1 December ala de hoof kanal fu bomaweh fu na kilibase altet mus krim. Luko pa ibe wai. Ano bel faya tak bener. Luko sana perkelisidot. Eva bide po klen da biring ibi pengwe. Ja. Luko teri nga pa sampai luko andro dape nga ur. Omo, boy, may tao 35 jaar ja. No fosi. Ja. Na puso da yugo shiyo. Aha. 35 jaar lang ang mitan ja. No fosi may sungo ja. Ano kanto? Ano chinso isungo. Ano chinso. Amda sana sani. Eigenlijk ja na los kanal do. Dus ala watra fu magenta welke dag Leiden 14 FF saja. Maar saan gebeurt? Interfast teka paggrond di sinabakasi. Weet je? Interfast pot tukok dabe. De isap de plastic bus so. De 80 centimeter. Diameter no bigi. 80 centimeter diameter siya. Aso, awatan no malos furo to. En may melde bestuur op sector. Ja. Vanaf begin mei. Want fosi begin mei awatra begin kering to. May melde amang. De maniko. Alawikin mi bel. T14. Brief 24 mei. Pas DC konja koluku. Mitaje dak jawi muskrin fosi. De mafeni dak no da muskrin na bakasay fosi. Pitang jan sana after stoppen dia ja. Probleem de ja.
Ja, isabi, de mana arki, te trasma eta kito. En, loko mide, alete sami abi, mi no musu, hosol sani. Ma, ya. Tidak manteng mi kapa kanal ciso alen mi kasani. Temi ko nabakajari. Nangaboto mi de. Ja, Michia Misha boto, ja, usia chimboto via. En a grens voor mij, vanaf Bakasee kom ik naar VC, Japan, Bebonde. Mi krimen, omdat mi sabi dat ik mi aksa on the road stroke, no? Voor lanti. Dus mi plek, mi mek afspraak naar BO dat mi ook kring a kanaal. Dan dus 6-7 meter. Alleen voor a watra kalos. Maar ja, watra matik jazo. Maar mane krimen kanaal. Meneer Hendrik Olanga Omende sobe watra tapajari. Abe kon eerste day, da no be sungso, abe dorote ja. No, vlede week Anabe abrago drape. Abe doro dape. Vlede week donderdag, akong, da dorote dape. Telek no, akong moro hei no. Anesaka. Anesaka yesai kong, pusu kong. Sami wan taki fu gira kereng disi. Ampoti wang, anak nono pom kamal no mang yepi. Na pompu wang kayepi. Tede mambe pota pompu di sina kek dape saramaka kanal da awatra di bosaka. Tego poti pom kamal nadri teng fosi go mampoti. En alam mi falok unu programa. Alam mai tak pom kamal. Pom kamal nono rakere no mamiki. Saga mamiki pot pompu. Ye poti tu pompu na dape na kek tu pompu na saramaka awatra di gosaka. Nono awatra di si na saramaka dorstek awatra di sego. Saramaka dorstek som si asaka chinso alengkong som ste watra hei alamalaikum moro misung luka boif minono agwe na wek na sego tang dape na peeng na boif mi tang dape nono dape sungu tenin sija alasan de forukeng da boy gue dasi nono no ma yepi no pe mi poti peti dape kwegi fisi ala fisik gue no ma yepi next ala kwig gue Dyson kwimi kwig Maikis watra ina oso. chinso ago na kamera ina forsal watra nogo ite na kukura go chinso wel mi dekem chinso wan sot pasi a watra nogo tu so furu En die leierschade, apparatuur aftrasan. no dat no alamala fos dat mi sha doroja alamala mi verhoeking banstel alasani mi verhoeking was machine alamala dati Dus asan sa yu etaki gralanti, ano sluis, ano watra pompu. ampot watra pompu gimi tede pot giden volk na watra pompu wan kayepi no de en sluis i wakti drete i mus stort ya toch i mus stort da je pota apam kamal no na watra pompu wan kayepi. Ja, zoals u het ziet is dit het erf en het huis van de familie Virio Regio. De Quarasang Serie C. Dit is meneer Virio Regio, de heer des huizes. Meneer Virio Regio, ik ga vertellen hoe de situatie via. Material ko pesi jas sungu alam mi preje pe mi prani alam ala sungu ba no mi falis kulu ba Zij prani. ya bana nang tani kai tani kesoban ala tani klari ba En je prani eigen gebruik of giserie? ya iko ko brek fa furu seri doro se tingso tam feni tat mi do En je bij oogst kaba. ya os no mi ma os ala No, tani maar je bij oogst kaba. Desan zij prani. Je bij oogst kaba. wantu mi prani te wantu mi os seri ba ma no klari ba en de awat tapi moro sungu bagasi Kasi moros. Ay. Fupe ukanshi. Voor dit jaso. Voor se ukanshi. Ja. En je hebt wat trainen also. Ya, itu agak gona berkok ba. Yung kontak ifa biwan. Ja, zo ziet u dan dat de berghok van de familie dan nu ook water heeft. En u ziet dat het huis toch hoger is gebouwd, waardoor deze familie tenminste daarvan bespaard is gebleven dat ze geen water in het huis hebben. En dat ze tenminste daar droge voeten hebben. Maar voor de rest, het erf, garage, u ziet het achtererf, waar hij plant, het achtererf, ja, het achtererf van de familie Virio Regio.
En meneer Willy Reggio wil dat wij ook wat, ja, dus Taya, Ja. dat heeft hij nog kunnen oogsten. Ja, kijk, een beetje alleen het oosten, kijk daar. En alles is onder water, kan niet oosten meer. Ja, dus de rest is gewoon verlies. Ja, verlies, anders is het meer diepte aan die kant. Ja. Ja, dat ik wil zeggen. En dan wat er is zakken. Nee, kijk hier, zo is het water. Daar moet het diep tot hier. Aan die kant. Dus als u verder Ja, afgaat, ja, ja. is het dieper, ja. Ja, toch. Familie? Familie Kasmat. Ja, meneer Kasmat. U bent ook in een zijstraat van de Kwarasang serie C, of dit zijn allemaal families bij elkaar? Allemaal families bij elkaar. Ja. Is dit altijd de situatie bij harde regens? Nee, het is ons voor het eerst overkomen. En we willen graag dat we een oplossing kunnen vinden hiervoor. Heeft u schade opgelopen aan uw apparatuur of andere zaken? Overal is onder water, zelfs mijn werkplaats. Dus ik kan ook niet werken. Maar ik zie dat u vriezers wel tijdig op een installatie hebt kunnen plaatsen. Ja, dat heeft me wel. Ik moest wel dat doen, anders zou ik alles verliezen. En ik merk dat u wat voorzorgsmaatregelen hebt getroffen. U hebt zandzakken geplaatst, u hebt stenen getrokken. Ja, dat is zo. Dat heeft geholpen. Het heeft wel geholpen. Als ik dit niet zou doen, zou ik helemaal onder water zijn. U heeft dus geen water in het huis, slechts in uw werkplek. Ja, alleen in mijn werkplek dan. Dus uw huis is wel droog, Ja, droog. maar uw erf helemaal niet. Helemaal onder water, ja. Dat is zo. En dit is al 2 weken, zegt u. Ja, dat is zo. En nu jullie vragen, zoals alle andere personen nu op dit moment, ook naar een snelle oplossing. Ja, dat zou ik graag willen. Dank u wel. Oké, is gedaan. Bedankt. Dag om. Warna dag. Misani, di si as so watra lu ka bela nang anu asiki. Ana mang moro. Ma en tahu ta en watra tahu. Te a watra gue ai kong baka. Nakama dape. Ini sih. Ini say also abiwatra. Ja, ini saya oso. Dara mitake ini saya oso. Vanuit Kwarasang, serie C, zijn we dan ook bij een familie aan de hoofdweg van de Bomaweg. En opmerkelijk is dat heel veel huizen hier onder water liggen aan de Bomaweg, waar bekend staat om hun grote trensen, om hun grote kanalen. Maar dat heeft niet mogen baten nu met de harde regens en alle andere zaken die zijn komen bijkijken. Uw naam, mevrouw? Mevrouw Rita. Ja, mevrouw Rita. Rita Yadi. Ja, hoe lang woont u hier, mevrouw Rita? Ik woon hier 50 jaar. Ja, maar is voor het eerst hier gebeurd. Maar toen vroeger, mijn huis is nog, houthuis, is ook onder water. Maar is direct weg. Maar nu is 5 weken al lang. Deze ik met water. Waar we nu staan is water van 5 weken. Jawel. Ja, meneer Ganes. Tot hier vroeger. Maar nu is gezakt geworden. Kijk mijn kleren. Hè? Allemaal, kijk mijn kleerkast. Allemaal de helft is met water, met vieze water, meneer Ganes. Ja. En mijn vriezer is ook, was bij onder water. Ja. Ja. U weet ons, uw klerenkast hier in Ja, de kamer. kleerkast, Ja, hè? die Kijk staat maar, er ook in. dingen, maar allemaal is buiten daar, die dingen, die peper, alles, ik kan niet meer redden. Ja, oh, je had peper Ja, geplant. peper en geen is het daar, zoveel, allemaal. Ik kan niet helpen, meneer Ganes. Ja. En uw erf is ook helemaal onder water. Ja, ik kan hier niet wonen. Daarom voorlopig ik bij mijn dochter daar bij Cerise. Oh, je bent naar die dochter verhuisd voorlopig. Ja, voorlopig. Hoe Maar lang? ik kan niet met zo slapen, meneer Ganes. Hè? Ik kan niet zo slapen, meneer Ganes. Echt waar. Het is al 5 weken met zo, tot hier hoor. Maar nu is gezag een beetje gezag worden. Ja. Ja. Is het water in 1 keer zoveel naar binnen gekomen? Ja, van die goot, allemaal naar binnen gekomen direct. Wat was het, overdag of 's avonds? S'avonds. Sliep u al? Ja, ik sliep al daar. Ik zeg, mijn man, zeg, water komt veel. Dan zeg ik, kijk, mijn ijskast en die vriezer en die bankstel. En mijn bed is bijna een beetje, is bijna al dingen. Ja. Daarom ik kan niet zo slapen, meneer Ganes. Echt waar. Kan je ons hier bij het muur wijzen hoe hoog het was? Tot hier, meneer Ganes. Ja. Dus in die 5 weken Ja, 5 weken is onder water. het wel een beetje gezakt? Ja, een beetje gezakt. Ja, het is wel gezakt, ja. laat me corrigeren, is het wel gezakt, maar met niet... deze huis, meneer Ganes. En mijn rug doet pijn, nog pijn. Ja.
Ik kan niet met zo precies zo slapen als meneer Ganes, je weet toch? Maar die balkon was onder water helemaal, maar niet gezakt geworden. Ja, meneer Yadi, u bent Yuna ook toe, VVWiki, wat raja nu also. Ja, klopt. En hoe je strip in een voorzaal. Jawel, Camera op ook toe wat er dus. helemaal. Ja. Mhm. Ilay voor schade. Ja, toch wel. Toch wel. Schade na sang bijvoorbeeld. Wasmachine, ijskast, Alles die vriezer. vloermat. Die kamer ook ik niet. Ja. Want toen een klerenkast, Ja. dat beschadigd door wateroverlast. Dus wie gaat ons die vergoeding geven in deze situatie? Ik weet dat gehele Suriname is onder water, toch? Maar dit is voor het eerst in mijn leven, die hier ik woon, is helemaal onder water tot in mijn huis. Maar vroeger, ik zeg je eerlijk, ik neem geen partij voor de partij en zo. Voorzie die NDP best doen, ondanks de man tak dit en dat, zo, broeders, adwin, zo en bla bla. Uno ben, de situatie die zien, onder water zo. En nu van nieuwe regering, ze doen dat aan de luku de volk. Maar als je belt de man, dat de man taki, ja, money not dit en dat. Jullie verantwoordelijkheid voor Suriname, voor een heel gemeenschap, voor het volk. Jij moet het weten. Ja. Toch? En verantwoordelijkheid, dat betekent, je moet lukken je volk. In een lukken is revi. Ja. Die is dan dat in een sap afvolk nou. Dat je met afvolk compina. Kan niet. Je sap je verantwoordelijkheid op je schouder, dat je moet sabi. Toch? Je sap dat heel Suriname, uit de onder water. Toch? Maar als situatie voor die is. En als je voor lukken en zo, of voor taki. En alle de jaren zei je libija dus dit na first lacing. Vorig eerst, hij sungu, tenami oso. Hij sungu wel, maar bagasi, maar tena oso, nooit. Dit is vorig eerst. En na een walis awatraka in se, ibesribi of abede dating. Bibi sribi ete, Abede netjuro. netjuro. Door alle contrangan aan sadati. En a kanaal voor VC drape, a watra kon los helemaal tena arafumi. Omdat hij de man nog hal agressie op. Omdat metan ja zo 50 jaar, misaba situatie, toch? Voor a kanaal. Want voorziet die NDP best doen, we beleggen de man uit, Ja. dat de man doet ook gelijk. Maar nu, eviteer de man tak, unulijk burger of volk moest vieren. Ano min na monitor, na dele na monitor, fusan uno mus vieren ook toe. Lukulik animer. Toch? De man schreef ik kon alibi kontranga, da lastan uno say pina. Mina ambtenaar, kangano schreefi. Next de man no sani, da lasa kondiri. En ang situatie dis ibe mangawro ko. En als situatie mina mangaro ko. En omdat mina pasien ook toe. Toch? Maybe din na ato so ook toe. Mina pasien. En inogatan no antra presyon mishi furusma follow pakigotana ching of family. Loko mitegi eerlijk akan sumulik sang minogweli ba oso. Toch? Dus yun na captain for you boto. Ja. Means aboto is sunguyetang. Metang horapina. Dus in plaats metang atras ma oso betre metang megi oso ondan sa sungu. If regering of deng ministerie fu OW, LVV, Aero, sebelas ng ating kanal, agotro, utang persiso. Omdat
Mi heb ervaring voor de sanisi. Zolang de mano hal agresi op ngasanati. Otan preciso. Onat o watra ane los gue. Wis watra hida penaliba. Zolang de mano kring jaso. Otan preciso. Wan ane los gue to. Dat is een probleem. En gevaarlijk is, if de kinderen also, lek vast so, smiki kan ga also.